Het stier zo mooi op de website van RTL van het weekend. De tweeling op ien met een rapport cijfert zien. Daarom wordt van de appetiet op sushis trakteerd. Dankjewel. En Aden reageer je blied op het nijs. Het lijkt me een heel mooie opsteker. Ja, Ja. dat lijkt mij ook, ja. Ja, Dus, daar mag iedereen trots op zijn. Ik heb het gelezen toevallig gisteravond. Ja, geweldig toch? Nou, ik ben echt tierenblied, maar super. Ja. Ja, goed nice. De directeur van het squalbestuur is ook blied, maar hij zet wel vraagtekens bij het onderzoek. RTL Fjouwer houdt gewoon dat ze een aantal onderzoeken beroeken, 3 onderzoeken. En ik weet dat de squallen daar net om mij dingen had, dus ik wil graag gewoon RTL Fjouwer vragen van hoe zij tot het cijfer zien kan binnen. Eerst is er toch maar een beskierde feestelijke stemming. Leerling werd er zonder onderzoek ook wel waarom de tweeling een goede squalle is. We krijgen wel goed les en er worden ook vaak nieuwe boeken gekocht. En volgend jaar kwamen er ook nieuwe stoelen en tafels volgens mij. En de juffen zijn ook heel aardig. Vooral leuk dat je dan wel weet dat je op een goede school zit. Maar Koopmans neemt in de rin van de dag contact op met je van RTL Nieuws en het verhaal wordt heel oors. Hier toevallig de gegevens van het ministerie van hem had mij oplezen wat erop stier. En die gegevens weer net volslijn. Dus ik zei, nou dat klopt het net. Want ik weet zeker dat wij net mij die inhouden, die 3 onderzoeken. Nou, hij zei dan, zeg ik dat verwijderen van de website. Ik zal de tweelingen uithalen. Ja, wat vind je er nou van, deze gang van zaken? Ja, het is in wezen net goed voor zelf, hè? Want je maakt een heel soort band en mensen bleed. Maar een delen mosk eigenlijk. En dan maak je het weer omdraaien. Op zich zeg ik van, nou het is goed nice, dus dan is het makkelijk weer om te draaien. En ik haal jij gewoon jongen dat opbrengsten goed binnen. Dus dat is geen probleem. Nee, en de sushis die ben ik al opeten. Die sushis weer lekker, had ik begrepen.